wij zijn Janneke en Leonie en vandaag gaan we weer op pad voor de VVV. Dus lekker typisch Nederlands weer. En we hebben net onze nieuwe opdracht opgehaald. En we gaan eens kijken waar we heen gaan vandaag. Ga naar de plek waar 3 landen samenkomen. Ontdek het 4e land en het criminele verleden van dit gebied. Oké, 3 landenpunten lijkt me. Ja, lijkt me ook. Oké, dan ga ik even omdraaien. Oké, tot zo. En nu? We zijn boven op de Vaartserberg op zoek naar de grenssteen van het 3 landenpunt. Maar het is hier wel een beetje een doolhof. En nu? Oh, daar ben je. Kom, kom, kom! Oh, we staan op hetzelfde punt. Hij is er! Nou, na uren verdwalen in het labyrint zijn we er eindelijk uit. En hebben we ook de steen gevonden, oftewel het 3 landenpunt. Duitsland, België en Nederland. Zo, we hebben net de grenssteen gevonden en nu zijn we eigenlijk heel erg benieuwd naar het 4e land. En we hebben de kok gevraagd van de taverne of hij daar ons iets over kan vertellen. Dus Edwin, wat weet je van het 4e land? Ja, dat was vroeger inderdaad een 4e land. Het 3 landenpunt was toen een 4 landenpunt. Het dorpje Morisnet, dat was toen gedurende ongeveer 100 jaar een onafhankelijk landje. Oké. En hoe kwam het zo dat het onafhankelijk was? Nou, Europa werd toen opnieuw verdeeld na de Franse oorlogen, geloof ik, met Napoleon. En in Morisnet was een zinkmijn en iedereen wou die eigenlijk hebben. En in plaats van erover te gaan vechten, hebben ze een keer besloten om dat dan even met rust te laten. En het is een onafhankelijk gebied. Oké. Interessant. En weet jij ook iets over het criminele verleden hier? Nee, maar dat kunnen jullie wel zelf uitzoeken. Okay. Mooi, dankjewel. Dat gaan we doen. Edwin heeft ons een smokkelroute gegeven door het bos. Want blijkt dus dat in dit gebied vroeger rondom de wereldoorlogen heel veel werd gesmokkeld. En dat ging dan vooral om koffie en sigaretten. En mensen waren heel creatief en die stopten die koffie echt overal in uitgeholde schoenzolen. En die vrouwen die hadden speciale hokken wat tussen die sigaretten konden verstoppen. We zijn vandaag in het 3 landenpunt geweest, hebben het 4e land ontdekt. We zijn totaal niet verdwaald in het labyrint. En we hebben de smokkelroute gelopen, dus ja, je leest er alles over. In de blog. En die vind je hieronder. Doei! Doei!